Eerst wilde ik altijd zoveel mogelijk vrienden hebben. Toen kwam ik erachter dat dat eigenlijk helemaal niet lukte. Toen ging ik kijken van wie zijn eigenlijk mijn vrienden. En eigenlijk waren er maar een paar echte vrienden die erbij zaten. Deze vrienden, die kon ik vertrouwen. Ze waren er voor mij en ze waren ook eerlijk tegen mij, ook als ik dat soms helemaal niet leuk vond. Ze deden dat voor mij omdat ze mij wilden helpen een beter persoon te worden. Het draait dus allemaal om vertrouwen, net zoals bij klimmen. Wanneer je bij het klimmen geen zekerheid hebt, dan val je gewoon te pletter. Dus je hebt iemand nodig die jou zeker. Dat is ook zo bij vriendschap. In een vriendschap is het belangrijk dat je elkaar kunt vertrouwen. Want zonder vertrouwen is het heel moeilijk om iemand toe te laten in je leven. Misschien heb je het ook wel eens meegemaakt, dat je dacht dat je iemand kon vertrouwen, maar dat het helemaal niet het geval bleek te zijn. Door wie word jij gezekerd? En wat voor vriend ben jij?